c'est que quand si la journée de vous avez vu c'est pas ça, le composé c'est si pour bon.
De broekhoofd op de weer van Koos. Mag ik de toos van vandaag verzoeken de leiding naar het optreden van het studio zich op te marcheren voor de tijdzetting. Dat zal gebeuren van de laatste beweging.
Dank u wel, dames en heren van Sint-Jan, dat jullie dit voor ons mogen organiseren. 85 punten voor het marcherende wagen, 86 punten. De winnaar is 85 punten met recht op deelname aan de muziekkampioenschap. De korpsen die promotie behaald hebben,